We tutten eerst het dakken, bladderende farven en scheve mjorren. Een tal huizen aan de oude Beeldijk op het beeld is er striem in onta. Daarom is just eruit eenzet met een grote opknapbeurt van de rotte kiezen van het beeld. Nou, heel duidelijk zijn dat dit soort woningen niet goed doet aan de kwaliteit van het zicht op zo'n dijk. Als je daar langs rijdt en je ziet allemaal verpauperde woningjes, dan heeft dat zijn invloed op leefbaarheid, op de kwaliteit van het wonen hier. Oude Beeldijk nummer 1066 is als eerste aan de beurt. Het zit al zo'n 30 jaar leeg en is dus net in al te beste steert. Ja, het pand is in de jaren 70 toch Duitse mensen gekocht als recreatiewinter. En daar heb ik vast plezier van hoor, maar ik ken het net uit die tijd, hè? Dus ik weet het net. Maar ik weet wel dat ze de laatste hele tientallen jaren hier net meer west binnen. Het is de bedoeling dat de wenning letter weer op een merk zetten wordt, zodat het kreeg en opknapt weer bewennen worden kan.